Nergens in Nederland zijn er zoveel jongeren met mentale problemen als in Sluis. Wat het welbevinden betreft denk ik dat eenzaamheid een rol speelt. Er is hier ook veel minder te doen voor jongeren. En verder in deze uitzending. Tweede brand bij bouwmarkt in 1 week. En gestolen spullen gedoneerd aan voedselbank. Goedenavond. De mentale problemen van jongeren zijn groot. Helemaal sinds de lockdowns tijdens de coronacrisis. Maar nergens zo groot als in de gemeente Sluis. Dat blijkt uit het jeugdgezondheidsonderzoek van de GGD. Het percentage jongeren met psychische problemen is in West-Zeeuws-Vlaanderen het hoogste van heel Nederland. Eenzaamheid, sociale aansluiting, het perfecte plaatje hoor ik vaak. Van enorm hoge verwachtingen die ze zichzelf opleggen of door de buitenwereld ervaren. Ik denk dat social media daar ook een belangrijke rol in spelen. En problemen thuis. Op het Swing College in Oostburg herkennen ze de hoge cijfers. Er zijn zoveel jongeren met problemen dat de school er de handen aan vol heeft. Zie je het alweer zitten om een ochtendje te komen? We hebben schoolmaatschappelijk werk. We hebben studiecoaches, studiekrachtcoaches. We hebben een trajectgroep, een ondersteuningstrajectklas. Ik ben zelf aandachtsfunctionaris suïcidaliteit. Nou, noem het maar op, we hebben het. Maar het is allemaal vol en overbelast. Ook de praktijkondersteuners geestelijke gezondheidszorg bij de huisartsen zien veel jongeren met problemen. Ik kom ook pesten tegen of je eenzaam voelen, dat je heel graag vrienden zou willen hebben, maar niet goed weet hoe je daar aankomt, hoe je bij groepjes gaat horen. De cijfers geven een verontrustend beeld. 38% van de jongeren hier in de gemeente Sluis kampt met lichte tot ernstige psychische klachten. En dat is het hoogste percentage van alle gemeenten in heel Nederland. Hetzelfde geldt voor een ander zorgelijk onderwerp. 33% van de jongeren denkt wel eens tot heel vaak aan zelfdoding. Ook daarin zie ik de afgelopen 2-3 jaar een toename van kinderen die ik bij me krijg. Waar een mentor of andere leerlingen de stap hebben gezet van nou, we maken ons daar heel erg zorgen om. Die echt forse suïcidale gedachten hebben, soms zelfs al een plan. En dat heb ik bijvoorbeeld 10 jaar geleden 1 keer meegemaakt. Ja, het is normaler eigenlijk aan het worden. En ik denk dat dat enerzijds niet goed is, want het is niet goed als je psychische klachten hebt. Dan moet je naar de huisarts, dan moet je iets aan doen. Maar het is ook geen ramp, want je kunt er iets aan doen. Hè? Er zijn POH-jeugden, POH-GGZ, psychologen waar je naartoe kunt. En dat is gelukkig heel normaal geworden, ook onder de jeugd. Dus dat zie ik ook. Hoor je dat wel eens in je omgeving, dat jongeren kampen met mentale problemen? Ja, dat is, tegenwoordig is dat best wel meer dan eerst. Ik hoor wel eens hier en daar dat mensen toch wel iets minder lekker in hun vel zitten. Ja, soms is het voor mensen school bijvoorbeeld zwaar. Hoe komt het, denk jij, dat de percentages hier zoveel hoger liggen? Ik denk dat hier gewoon voor de jongeren te weinig te doen is. Alleen in de zomer is er wat te doen, maar daarna buitenom helemaal niks meer. We hebben hier de time-out en dan heb je het ongeveer wel gehad. Voor de rest denk ik, wat heb je hier nou als jongere? En ben je eerder, denk ik, op jezelf aangewezen. Weinig voorzieningen voor jongeren dus in de gemeente Sluis. Maar zij heeft toch nog een tip. Gewoon rust en tijd met elkaar doorbrengen, verbinding. Want social media is hartstikke mooi. Maar ik denk dat jongeren er ook voor een deel nog niet aan toe zijn. Dat ze er te jong voor zijn. Te veel tijd insteken en er ook in verdrinken. Te laat naar bed gaan daardoor. Te moe op school komen. En daar zijn ouders aan zet om daar met hun kinderen over te praten. Maar dan moet je zelf ook achter die tablet vandaan. En bijvoorbeeld spelletjes samen gaan doen. Denk je aan zelfdoding of maak je je zorgen om iemand? Neem dan contact op met 113 zelfmoordpreventie via 113.nl of door te bellen met 0800 0113. Opnieuw brand bij een bouwmarkt in Sierarenskerken, net als vorige week. Toen ging een overkapping met een stapel voor de verkoop bestemd hout in vlammen op. En vanmorgen heel vroeg gebeurde dit opnieuw, op ongeveer hetzelfde tijdstip. De politie gaat uit van brandstichting en doet onderzoek naar de daders.
Geen Rolexen of Lamborghinis, maar wel veel kinderkleding, schoenen en beamers. Het Openbaar Ministerie schonk al deze gestolen spullen vandaag aan de voedselbank in Goes. Nou, dit zijn goederen die van diefstal afkomstig zijn, waarvan we de eigenaar niet kunnen achterhalen. Of de eigenaar heeft gezegd van, wij willen de goederen niet meer terug. En dan kunnen we ze gaan schenken aan een goed doel. Maar er zitten wel wat voorwaarden aan. Een van die criteria is dat het een bepaalde waarde mag hebben, een maxwaarde. De beslagene, dus onder wie het in beslag is genomen, moet afstand hebben gedaan of de eigenaar moet afstand hebben gedaan. Eerst werden deze spullen vernietigd, maar nu worden ze dus eigenlijk teruggegeven aan de maatschappij. De voedselbank is er blij mee. Wij helpen klanten met voedselpakketten, dat is één doelstelling en de andere is verspilling tegengaan. Nou, als je bedenkt dat deze spullen anders allemaal vernietigd zouden worden, ja, dan is dit natuurlijk veel en veel beter. Dat mensen er gewoon nog veel plezier van kunnen hebben. Het OM is van plan om dit vaker te doen. Het Bellamy-park in Vlissingen was vandaag het strijdtoneel van het Zeeuws kampioenschap Panna. Onderdeel van het straatvoetbal, elkaar door de benen schieten. Ook wereldkampioen voetbaltrucs Nasser El Jackson kwam zijn kunsten laten zien. Het is wel gezellig. Ja, het is gezellig en goede organisatie. Ik vind het gewoon leuk om panna's te maken en hem te scoren, ja. En ben je daar een beetje goed in? Ja, ik sta in de halve finale, dus ja. Wat leren de kinderen vandaag allemaal? Vooral hoe ze technische hoogstandjes moeten uitvoeren. Maar er loopt heel veel jeugd in Vlissingen hier rond die al heel veel techniek hebben en heel getalenteerd zijn. Degenen die het toernooi in Vlissingen vandaag winnen, mogen naar het NK Panna in Amsterdam. Sterrenchef Edwin Vinke doet een stapje terug bij zijn restaurant De Kromme Watergang in Slijkplaat. Vanaf 1 september draagt hij de leiding over aan zijn 28-jarige zoon Tom. Vinke stopt niet, benadrukt hij. Aan pensioen moet hij nog niet denken. Zijn zoon staat inmiddels 8 jaar in de keuken van De Kromme Watergang. En het restaurant behoudt voorlopig de 2 Michelinsterren. Voorbijgangers kijken ervan op. De uitbundige, bloemrijke stukjes gemeenteplantsoen op sommige plekken in Middelburg. Ze zien er een beetje verwilderd uit. Is de plantsoenendienst met vakantie, is dan de vraag. Maar die verwilderde borders zijn expres zo aangelegd. De ecologische borders, zoals hier in de Middelburgse wijk Griffioen, zien er weelderig en kleurrijk uit. Rommelig en niet onderhouden volgens anderen. Maar deze mini-wildernis helpt de biodiversiteit en met name insecten. Dat merken we heel goed, zeker op plekken waar echt de stenen eruit gaan en plantsoen erin. Dan heb je eigenlijk binnen hetzelfde jaar hoor je al krekels en sprinkhanen en de insecten die volgen heel snel. En die insecten die trekken uiteindelijk weer vogels, vleermuizen en dergelijke aan. Dus dat proces dat gaat heel snel. En verbazingwekkend snel zelfs. We hebben hier zo bijvoorbeeld een venkel staan. Dat is echt weer een plant die heel veel vlinders aantrekt, waar rupsen op zitten. Dus echt een hele goede soort om in je plantsoen te hebben. En die hebben jullie hier expres geplant dus? Deze zijn hier geplant, ja. Hier het stikt van de pissenbedden en mijtjes en kleine vliegjes, mieren. Dus in zo'n 10 vierkante centimeter en je komt zo wel 4, 5 diersoorten tegen. Het zijn maar kleintjes natuurlijk, maar dit is wel de basis van het hele ecosysteem. Dus wat ik zeg, de vogels die leven weer op die soorten die hier zo rondstruinen. Dus hartstikke leuk. Omwonenden en voorbijgangers hier zijn wel te spreken over de ecologische borders en plantsoenen. Ik vind het mooi en ik hoor ook van veel mensen dat ze het aardig vinden. Er zijn er ook wel eens een paar bij die het een beetje een bende vinden, maar een bende. Ik vind het prachtig. Ja, ik hou van een beetje verwildering. Ik vind dat vind ik meer de natuur die dan in de stad komt. Ik vind het wel mooi. Van mij mag dat, ja. En dus zijn ook hier bij het Middelburgse stadskantoor van deze ecologische plantsoenen te vinden. Volgens wethouder Jeroen Lauws inderdaad goed voor de insecten. Maar dit soort plantsoenen kunnen ook meer water opnemen tijdens extreme regenbuien. Al weet Lauws dat niet iedereen fan is.
Ik snap dat dat soms wisselend ontvangen wordt. Soms heeft het ook wel even tijd nodig om mooi te worden. Maar ik word er wel vrolijk van, eerlijk gezegd. Dit zijn wilde bloemen, zoals ze dat dan zeggen. En we hebben in de stad ook wel aandacht voor de natuur en het milieu nodig. Veel wateroverlast. Het zorgt voor hitte die we eigenlijk in stedelijk gebied niet zo goed kunnen gebruiken. Dus we zijn druk bezig om het te vergroenen. En er horen soms ook dit soort experimenten bij. En nou ja, volgens mij vinden heel veel mensen het mooi. En we moeten ook wel eens uitleggen waarom we het doen van mensen die dat wat minder juichend ontvangen. Vroeger kregen we wel eens klachten van mensen die vonden dat we te veel maaiden. En nu krijgen we klachten dat we te weinig maaien, zeg maar. Dus nou ja, dan leggen we dat uit. Heb ik niet zoveel moeite mee. Zomer in Zeeland. Bijna 2 keer zoveel mensen in de provincie. Dat betekent in de rij om te kunnen parkeren bij het strand. In de rij voor een ijsje, maar ook in de rij bij de garage. Toeristen uit heel Europa reizen met de auto door Zeeland om te genieten van zon, zee en strand. Naast een lekker kleurtje en zand tussen de tenen hebben toeristen soms ook te maken met autopech. Dit levert langere rijen op bij de lokale garages, zo ook in Vrouwenpolder. Want als jetzt functioneert, dan moeten we weer wachten. Vielleicht is eine elektronische Störung, aber jetzt ist die niet aanwezig. Wij hebben het altijd wel druk, het hele jaar door, maar in de zomer is het natuurlijk extra druk. Zelf zijn er wat monteurs op vakantie en er komen best wel wat toeristen aanwaaien. En uit welke landen komen die toeristen zoal? Meest uit Duitsland uiteraard. Een paar uit Italië, een verdwaalde Fransman, een paar Spanjaarden en Belgen die zijn rijkelijk aanwezig. Oké, ze hebben geen vermogen verloren. Nee. Nee? Nee. Oké. Heeft u een voorkeur voor toeristen? Als ik ze kan verstaan, maakt het me niet zo heel veel uit. Nee. De meesten spreken wel Engels, dus ja. Dus kortom, u bent blij met de toeristen? Ja, zeker. Ja hoor. Het is altijd gezellig en het brengt uiteraard ook wat op. Ja. De dag begon bewolkt. Landinwaarts viel een bui. In de middag klaarde het hier en daar wat op, maar echt zonnig werd het niet. De temperatuur lag tussen 23 en 26 graden. Morgen wel zon, flinke zonnige periode, afgewisseld door stapelwolken. Pas in de avond raakt het bewolkt. En straks hoort u van Jules het uitgebreide weerbericht. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.